Toch symbolisch een skettengoes in de vriezer te stapjen is van de midden bij wie het gaat een begin maken met het oplossen van een groot probleem. Vooral winterdijs binnen er in Friesland een soort gozen. Nou binnen de nieuwe afspraken maken hoe jagers de skeelboerenloon terug die gozen bestrijden maaien. En dat betekent dat in de praktijk een heel soort gozen eindig als deze. En dat is een probleem, want waar eet al die gozen naasten? Net de mensen die dat nou al doggen. Dat houdt een keer op. Die mensen die eten al dat al 3 keer in de week, dus die vinden dat prachtig, maar absoluut net meer. Zeker als we nog meer gozen zitten moeten, dan ben de bestaande afzetkanalen die jagers hebben. Daar ben ik wel poliers die ze van u zouden nemen, maar dat wordt geen reizen bereikt. En dit is de oplossing. In 3 proefgebieden wordt op zo'n 10 kilometer afstand van de jagers een koelingdeel zetten. Jagers kunnen hier de gozen kwijt iets te sketten ha. Het vlees blijft zo goed en de wolvengeestere vleesverwerker co-createur beziekt meer mensen als nou oer te heljen om de gozen op te eten. En dat doen ze toch de reclame van te maken. Gans is een vrij dier, vliegt buiten vrij rond, kan gaan en staan waar hij wil. En is daarmee een heel duurzaam product. En ik denk dat dat het verhaal is wat we moeten vertellen. Als dit slagen, tieten Jo-oeners kofke misschien ook een goes. Deputaire Kramer hoopt het er al op. Maar hoe volle gozen wie Friesen aast achter de kiezen gaan matten om van deze proef een succes te maken, kan er net recht zitten. Het is een levend beest en het is de natuur. Dat het een strenge winter is of een zachte winter in Siberië, dat heeft ik al zijn effect. Dus je moet er gewoon rekening mee houden dat de gozenskeer, dat 10 onderen gaat op een substantiële wijze. Als het nou maar 400.000 gozen is of 750.000 gozen, dat is mij om het even. Het gaat erom dat de skeer weer hanteerbaar wordt voor boer en belastingbetaler.